Doe bist thuis of aan het werk en dan in ien giet de pieper. List alles uit de handen vallen en zet het op een draven. Want u wist dat je hem de komende minuten het verschil maatje kennen. Dus je in volle naad als brandwachter, wist dat hij net meer wist. Klopt, ik heb het pakje nog thuis lezen. Ik moest hem inleveren, maar ik dacht nou even nog net, want er zijn nog een paar dingen die we naar dwars moesten, maar de brandweer. We hebben nog een brandweerwedstrijd die erin is, dus daar ben ik dan ook bij als vrijwilliger. Ik ben nog lid van een vereniging hier, dus, en je bleef brandweerman je hele leven. Viel het echt dat het altijd brandwachter bleef? Ja, hij is afgelopen met elkaar hier bij het team en dat verhoort het net. Het zijn een oudere brandweerlui die altijd langskomen en altijd nog vragen hoe die bij het ongeval of bij de bron. Ja, je bleef brandweerman. Zes dat ik missen? Nou, ik mis het nog net zozeer, maar ik heb wel altijd het idee dat de pieper nog giet en wil ik hem net niet meer hebben. In elk stukje muziek ga ik de pieper nog razen. En ja, dat zullen we nou alleen maken, maar dat komt wel. Brandwachter bloei je dus altijd. Het korps voor de familie laat je mij lezen en schreeuwen kennen. Ik zag het bij de wedstrijddag in Wommels. Nog een korpsen strijden om de eer. Alle vrijwillige brandwachters die het beste uit haarzelf en elkaar heljen om een oor te redden. Wie is dat toen correct begonst als brandwachtman die ervan bewust was dat al je van die kisten krijgen koest? Nou, ze zeer net, nee. Ja, het was spannend om bij de brandweer. En dan ga je naar de bron en dan maak je een brandje uit. Maar in dit geval was er ongevallen bij. En dat ging wel jet en er was wat gebeurd. Maar net dat je zei van nou, dat jet er ook bij is. Ja. Nee, brandweer is brandweer. Maar ja, dan kom je wel bij een ongeval. Nou, en of je mooi maar in de auto en zit je achterin. En dan heb je wel even een brak in de keel. Ja. Dat zit wel ontreffen. Zo. Ben er ook ongevallen die heel bord bibelen binnen? Nou, ik herinner me wel, maar bij mensen hebben ze geen hoorn. Ja, dat zie je vrij ernstig uit, ik voor u. En ja, dat beeld je wel bij. Ja. Hoe ging je er toen mee om? Ja, je dient, maar je ging maar. Je niet verkozen, de pieper is gewoon, je bent als eerste erbij. Je moet eigenlijk in de auto, je kan eigenlijk net zeggen van ik ging goed maar even net. De kan eigenlijk niet uitlezen hoe dat omgaan. Je doet je werk eigenlijk een beetje klinisch. En omdat het moet gebeuren. Neem je het maar naar huis of net? Nou, we hebben vroeger eens een keer een bron gewoon in Spanje. Ja, daar is niet bij omkomen. Nou, dat neem je nou alleen maar naar huis, omdat je zou ook liedje bergen en dan ben je er wel over. Oh, dat wie een liedje bij? Ja. Je wil alles doen, je wil alles redden, je wil alles. Iedereen moet oerlevend bijkomen. Maar ja, dat blijkt net zo het geval te wezen. Dan denk je dat je faalt, maar dat zei ze het net. Nee? Nee, wij komen om te helpen. En, wij hebben het net maken, we hebben net dingen met ongeluk. Ik zei, het gevoel van falen mij net krijgen. Dat is net eerlijk zijn hoe jezelf. En zijn hoe wij komen te helpen. Meer is het net. Weer het een belangrijk moment in die brandwachtcarrière? Ja, eigenlijk wel. Nou, je hebt dat dan beleefd en je hebt het idee van, oh, dit klopt iets net en wil ik dit wil ik zou wel verder gaan. Dat moment heb je wel even hand. Ja. Je komt thuis, je voelt je net lekker. Achterna heb je dat heel goed houden, want ik heb wel besloten om het wel te doen. En omdat ik het mooi vind en belangrijk werk vind. Thomas in plak bij de brandwacht is teruggegaan aan aspirant Hendrik Jellema. In januari van dit jaar maakte hij zijn eerste dodelijke ongeluk als brandwachter mee. Een eenzijdig ongeluk bij Jesterijn
werd een 22-jarige jongen bij om het leven kwam. Je krijgt een heel soort van kiezen. Is er van tevoren niet op praat, voordat je onmeld eerst? Er is wel op praat van, goh, wist wel dat dat schenk is. Daar is wel sprutsen. Maar in principe, je moet het ervaren. En iedere persoon is net gelijk en iedereen gaat er verschillend mee om. En dat weet je pas dat je een keer meemaken hebt. Ja, want in januari had je best wel een ernstig ongeval meemaken. Klopt. Hoe weer het voor jou? Je wordt gewoon met de neus op feiten drukt. Je komt er gewoon en je zult de dingen lezen zoals het is. En je probeert het beste van te maken zien. En we binnen huis gewoon met het gevoel van, goh, zo mooi is dat de persoon het redt, maar het is afwachten. En hoe komt het dan thuis? Een soort van kater heb je wel als je thuis komt. En de jongens ben ik best erin en dan heb ik het wel een beetje de zin verzetten in om een beetje aanleiding te zoeken. Rieden? Op de ijsbaan, rieden. Ja. Oké. En zak je die zin een beetje verzetten? Ja, en de andere dag zien we een personeelsvergadering van de brandwacht. Dus de BW ik begon, omdat we toen ik wist dat de jongens stonden weer, om even te evalueren van hoe is het gong, en wat heb je schoen en wat heb je dien en wat ging goed en wat kon je even beter. En dan kun je het voor jezelf ook afsluiten. Maar dit is wel iets dat je voorom komt en dat je denkt van shit, ik hiet graag oorschoenen en dat blijft wel even terug heen spoken. En hoe lang bloedzuks hingen? Dat blijft wel een paar dagen hingen, maar ik ieder man is dat ik ben nooit werk eigenlijk net zo volle les meer van. Als ik het beeld van me zorg, dan ging dat van me zijn, maar je moet er net te vol om denken en een soort ontspanning eromheen en met de ploeg praten, oren dingen van, verwerken, dat is het allerbeste. En hoe doe je dat met de aspirant? Moet je die op een bepaalde manier beschermen? Ja, sowieso mijn ongeluk, een bescherming wijzen terwijl we hebben altijd een afschermkleed. Dat is ik voor camera, geluid. Maar ik om mijn mensen uit de winter gewoon. En meestal zetten we die eerst even aan het kleed. Dan kun je zelf kiezen als ze nog voor het kleed staan of achter het kleed. En als ze staan gewoon een keer, daar hebben we het omheen. Ja. Want dat maakt echt? Ja, het is uit er niet een keer voorkomen. Dat zet ik het een keer hand dan slok je wel in 2 keer. Dan ben je net lekker. Nee. Ik rijd je bij de wedstrijd onder praat met een paar aspiranten van verschillende korpsen. Vielen ze haar een goed tarret op een heftige situatie? Nou, dat denk ik. Dat begint dat als je achter in de auto stapt en de rust uit. Dan krijg je de melding, die kan je mooi luisteren over de portofoon. En dan juist wat er onderhand is. En dan, daar krijgt hij dan op daar rijden. Maar ja, van tevoren, dat oefenen, dat valt uit, denk ik. Het is net simuleren. Nee. En wij oefenen natuurlijk wel. En ik wil zeggen, dat is een pop of een collega. Ja, dat is net een vergelijking, maar dat er een echt slachtoffer in zit. Ik praatte met Tamme. Die is nu krijg mijn pensioen, zeg maar. Ja? En die zei van, als brandwacht kun je nooit falen. Je komt altijd achteraf, het is al gebeurd. En ja, het is niet jouw schuld. Nee. Nee. Dan komt ze altijd om te helpen, zei. Dus Ja. is nooit falen. Viel dat voor je niks aan? Ja. Ja, ik kan me wel voorstellen als het ontzettend baalt als iets net lukt is. Want, Dat is wel niet makkelijk bij. Nee. Ja, maar daar ben ik mee eens voor, toch? Ja, dat is ik zo. Ja, ik kan me wel voorstellen dat de meesten mij bleven zitten. Maar, Als je daar geen gevoel bij hebt, is het ook niet goed. nee. Als je dat ziet en je kunt er zo van weglopen en het doet je niks, dan Is er wel wat anders dan is dat is ook niet goed. Als het je Ja, raakt, ook. dat betekent dat, nou ja, Maak je Ja, of je krijgt hem Ja. later 2 keer zo hard. Dat kan dat natuurlijk kan ook. ook nog. Ja. Meneer 4, graag inzet gereed maken. Gaan we doen. Denk je dat je er een onmens van wist? Dat denk ik wel. Ja, je zure dingen, dat neem je mee en je wordt misschien wat gevoeliger. Maar daarvoor heb je goede begeleiding en je collega's om het goed te hebben. Het belangrijkste is dat je die zaken net verstopt. Je moet erover praten en dat je het verwerken kunt. Maar je goalen als brandwachter? Dat mag gerust. Want niemand is versteen, zeggen ze dan. En het is nog natuurlijk net dat je uit de pas en toen pas wordt het jammer in, maar je hebt je momenten wel, ja. Ja, we hebben ook wel eens op een vergadering, gewoon dat we de trend in eigen in, want hij heet er even over. En, dan weet je het nog, het zit vers in geheugen, ja. En dat is goed. Dat is heel goed. Dat bewijst dat je mens bent, want als je onmenselijk wordt, dan ga je het eerste klinisch moment. Ja.
Ha jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.